Hallo, ik ben Wesse en welkom terug bij Bayonetta. De vorige keer hebben wij voor die Turo verslagen. Chapter 5, ik heb deze nu al 2 keer eerder gedaan. En opgenomen, waarom? waarom doe ik het dan nu nog een keer? Nou. De eerste keer had ik hem op normal gezet. En toen ging het heel slecht. Dus ik heb hem op easy gezegd. Denk ik, dan gaat het beter. Dan is het voor de gameplay een betere serie. Maar toen was het veel te makkelijk. En nu wil ik weer normal doen. Dus ja, die 2 video's die zijn weg. Dus ik heb al wat andere dingen. Ik heb een ander wapen. Omdat ik al die cd's heb gevonden. Maar dat is het enige. En nou goed, laten we dan beginnen. Voor mij is dit nu al de 3e keer. Maar goed, dat maakt niet uit. We gaan gewoon lekker door. Kijk, deze wapens. Dit zijn de... Nou, die. En je ziet... ik heb ze ook bij mijn andere set, maar dan zitten ze op mijn handen. Even kijken hoor, zo, kijk. Goed. Dan kan je dus... een soort bom zetten, zo te zien. Wist ik ook nog niet, maar in ieder geval... Kijk, als je nou combo doet... Nou, in ieder geval dat. En dit. Kijk, het pandenvormpje. Maar goed, dat zou ik proberen niet te gaan gebruiken, want dat komt later. Snap je waarvan ik dat heb, om zo maar even te zeggen. Ja, we spelen dus gewoon weer op normal. Oh. Dat gaat snel zo. Maar goed, dat maakt niet uit. Hou we lekker door, zoals ik al zei. Kom wel goed. Kijk, en zo kan je ze in vuur en elektriciteit veranderen. Ligt een beetje aan wat je zelf wil dus. Ik vind elektriciteit altijd wel leuk. Dat is gewoon even draaien. Of even draaien en huppa. En dan heb ik vuur. Misschien kunnen we dat wel even gebruiken. Straks. Eerst elektrisch. Goed, hier gaan we een deur. Of een hek. There's a powerful barrier here, but something on the other side is giving me a strange sense of déjà vu. Grace en Glory. De bastards. Oh, oké, even oppassen. Oké. Kreeg gelijk even een torture attack voor zijn gezicht. Hoppa. En draai je maar. Kablamo. Oké, daar kan ik je bij. Oh, oké, kom maar door. Oké, mooi. Oei. Kijk, nu doen ze ineens weer heel veel damage. Maar goed. We hebben ze. Kijk, dit is op zich wel een betere difficulty. Alleen mijn health is een beetje... belabberd bij. Als ik zoveel geraakt word. Maar goed. Zeg maar zo, we gaan gewoon de platform gebruiken om een beetje snel door te gaan. Auw. Tori. Oh, dat gaat alweer niet lekker.
Dat is wel de bedoeling eigenlijk. Oké. Okay. Roos? Aanpakken. Aanpakken. Mooi. Weet je wat mij deze vuur geeft trouwens? Waar zijn ze nou? Die beelden daar zo, daar in de verte. Met die spike door zijn buik heen. Oh, dat kom je later wel achter waarom dat zo is. Freaking out on me. We both know you came here for something. But what you don't know is the closer you get, the harder it's gonna be for you to get away from me and what you've done. You'll have to fess up to it all. I can't wait for you to get your hands on whatever it is you're after. Let me guess, you want a cut. Well, if you're still alive by then, perhaps you can appeal to my generosity. Still alive? You may be standing right in front of me, but you're definitely not living in reality. Which is a shame, because the truth is always going to be the truth. All I see when I look at you, the real you, is the truth. The truth is, you killed my father. I don't care who believes me. They can't reject the truth. The truth will set me free from your black stain on my life. The truth will allow me to expose you to the world. Then, I'll have won. And I'll do it without stooping to your level. Because I'm not a heartless witch like you. Whoa, whoa, whoa! What are you gonna do? Kill me in plain sight? Go ahead. It would only prove everything I've said about you. Well, that and sadden the hearts of a number of young ladies. Claire, Trish, and Sylvia, and Amy. Oh, you don't want to piss her off, let me tell you. Hell hath no fury! Mooi dat hij ook aan zijn handje rook. Hop, hop, hop.
Roos. Oké. Okay. Ik ben eigenlijk heel voorzichtig aan het doen. Wat natuurlijk goed is. Eerst moet deze even neer. Oké. Okay. En deze erbij. En druk maar. Hoppa. Mooi. Dat ging goed. Wow. Dat ging goed. Trompeteer me. Oos. Je hebt de mast. Juist. Deze valt naar beneden. Hoor ik nou wat? Ik dacht wat te horen. Nou ja, goed. We gaan door. Hier hebben we een bullet. Voor de toestand. Hier. Kunnen wij nu niks mee? Kunnen we wel even checken. Seems like the witches use this to study the stars. Even though it's rusting in places. It was well constructed. Nou goed. Dan gaan we hier. Even draaien. Ik heb vandaag vriend man bij een switch gegeven. Nou, leuk man, zijn reactie was geweldig. Oh, die, daar heb ik een video van gemaakt, dus dat. Ze dus hebben jullie al gezien volgens mij. Wist je, die staat op mijn kanaal voordat deze op is, dat weet ik zeker. Maar die heb ik dus vandaag aan hem gegeven. Maar goed, nu kunnen we hier doorheen. Wat leuk is. Kijken een beetje wat enemies door te maken. Hoppa. En vervolgens zijn wij hier. Met enemies. Met Grace and Glory. Die zijn baastig. Oeh, kijk eens, ze doen aardig veel, aardig veel damage. Het is gewoon een beetje met Bayonetta games, je moet de enemies gewoon in witstaan krijgen. Maar ik merk dat Grace en Glory nogal snel zijn. Juist. Kijk, daar is hij weer. Die verdient een torch attack. Eigenlijk allebei, hè, de bastards. Dus wij draaien hier even aan. En dan is hij dood. Oké. Oh, dan hebben we hem doodgemaakt. Mooi. Maar dan hebben we deze bastards. Boos? Ja. Ik doorzet hem. Nou, fijn. Even oppassen.
Die beesten zijn heel irritant om aan te vallen. Tenminste om ze onder de witch time te krijgen, zeg maar. Is best irritant. Zo. Oké, mooi. Goed. Het komt beter als je naar onze helft kijkt, maar... Nou ja. Ik vond dat we Grace en Glory wel mooi deden, maar... Nou ja, goed. Daar gaan de punten niet op, zeg maar. Wat jammer is. Nee, easy is wel een beetje te makkelijk. En zo, daar heb ik mijn vorige playthrough in gedaan. Ja, dan moet ik dat niet gaan doen. Ik moet wel een beetje voorzichtig spelen. Ja, nu... Ik merk wel dat ik even een item moet maken. Nou ja, goed. Ik kan die andere niet maken. Daar moet ik 15 voor hebben. En vervolgens... Nou. Wacht, ik druk op B. A en B is helemaal uit natuurlijk. Die usen wij. En dan hebben wij weer wat levens erbij. Goed, het is even niet anders. Hier hebben we de shop van Rodan. Dat is jammer. Nu zijn die dingen weg. Kunnen we even kijken bij hem? Waarom niet? Nou. Oh. Oeh, maar dat is wel heel fijn. De Bed Within. Die gaan we kopen, want dan is mijn witch time als het ware een stuk verlengd. Ik weet niet wat ik zit te doen, maar ik moet hier naartoe. Kijk, en nu is onze vitality er een beetje bij. Misschien helpt dat deze chapter. Het is nog best een aardig lastige chapter. In normal. In normal waar is. Kijk. Boing, boing. You must, this must have been used during the training of the witch. Stepping on it gives you a hint of some sort of movement. Nou, ik heb het even anders... anders voorgelezen dan het stond. Maar goed. Dat is dus stepping on it. En als wij er natuurlijk dan op springen. Dan is het een ander verhaal. Dus daar gaat hij. Hoepedidui. Dan zijn wij hier. In dat. En lopen wij door. Maar we moeten eerst die kerel slaan. Kerels. Oké, hop, hop. Die doen we alvast een hoop zeer. En die proberen wij ook gelijk even dood te maken. We hebben nog maar last van eentje, juist. Dat wou ik. Oké, hop, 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 hop. Hoppa. Mooi.
Een gouden medaille. Dat wapen ga ik niet pakken, want dat is idioot langzaam. Nu kunnen wij hierop lopen. Ik wil even oppassen waar we lopen. Dus zoals je ziet. En daar is een draak. Woos. Zoals je ziet mogen wij niet overal lopen. En dan hebben we onze grote vrienden weer, die beesten. Mijn vrienden zijn het in ieder geval niet. Heel irritant, want die beesten zitten niet meer in Bayonetta de 2. Oeh, spoiler alert. Hoes, schieten. Patsenvlats. Die valt naar beneden. Mooi. Een gouden. Een gouden medaille, dat is prima. Even oppassen waar we lopen. Zo. En de volle maan is bedekt. Nou goed, jullie zien het al. We kunnen daar niet door. Daar hebben we witch time voor nodig. En hier hebben wij een mooie hendel. En dan is hier boven het een of het ander. Een bullet. En een beetje toestand voor de torture attacks. Kijk, dan gaan we gelijk eens wat aan doen. Want hun twee zijn balser en vooral zo'n kleine ruimte als dit. Crazen Glory. Kijk, die doen heel veel damage. Wat ze flats. En dan moeten we ook even hem focussen. Zo. Zo dus. Dan zijn we al weg, ik zie niks. Kijk, en dan kunnen we nu onze volle aandacht bij die kerel zetten. En even een torch getrek, waarom niet? Zo. En Kablammo. Dat was mooi, al zeg ik het zelf. En die is nu weer gemaakt. Hartstikke mooi. Een gouden medaille. Zo. Moeten we nu deze aanvallen? Nou, dan zijn onze wapens weg. Nou ja, goed. Dan gaan wij hier naar boven. Even oppassen voor de wind. Die is nogal irritant. Oh, kijk eens. Ik krijg berichtjes. En dat vind ik zo irritant, hè. Ja, even hoor. Ah. Nou ja. Dat is iets wat mij totaal niet boeit. Waar ik een berichtje van krijg. Maar goed. Het is zo'n groepsapp, jongen. En daar heb ik zo'n hekel aan. Het is niet de groepsapp. Oh, shit. En ook een groepsapp van vrienden. Maar dat is hem niet, hoor, dat je dat denkt. Het is een andere groepsapp en daar word ik een beetje gestoord van. En daar ben ik ingegooid vandaag. En eigenlijk wil ik dat helemaal niet. Maar goed. Dat, dat regel ik wel weer. Dat vind ik heel irritant. Groepsapps zijn leuk. Als je met vrienden in zit, maar niet... Als de helft van de mensen. Oh, de helft van de mensen die daarin zitten. En nu ga ik vals spelen, want normaal mag dit eigenlijk niet. De helft van de mensen die daarin zitten, dat je die niet kent. Oh shit! Dat is wel heel zuur, dit.
Maar nu zag je dus, ik ga te snel. Ik ben gestraft voor wat ik net deed. Dan ga ik te snel en dan val je naar beneden en dan eet dat ding je op. Oké, even. Even een beetje. Nee, oh, dit is toch echt verschrikkelijk voor de punten, jongens. Het zijn dus al twee game overs en... Oh, dat is heel slecht. Heel slecht voor de score. Nou ja. Dan is het maar zo. Dan ga ik het echt niet meer opnieuw doen, maar naar deze toestand. Nou ja. Ik heb het weer bijna mis trouwens. Ja, dit is een hele grote bastard. Dat is heel moeilijk om... Tenminste, je kan hem niet witchtimen, als het ware. Want hij heeft één aanval die hij 9 van de 10 keer doet, maar die je niet kan witchtimen. Wat heel irritant is. Maar goed. Oké. Dat is een aanval dat hij met zijn staart... zwiept. Ja, die dus. Die kan je dan zeiken, maar zie. Het doet niks met witchtime. Dat is een beetje lastig. Even kijken, waar is die? Daar is die. Counter. Hoppa. Pak aan. Zo'n beest. Beetje mijn score vernachelen. Wat dacht je daarvan? Dacht je daarvan? Climax. Hoppa. Huppa! Zo. Even opeten. Hoppa. Ja, jammer van die twee stukjes. Dus dat wordt een wat mindere medaille. Dat zou best een stenen kunnen worden. Want als je hier een game overhaalt in Bayonetta 1 is dat vooral. 2 valt dat mee. 1 is over het algemeen moeilijker dan 2. Maar als je daar zo'n game over hierbij haalt, dan gaat je score echt wel dramatisch naar beneden. Wat wel jammer is. Goed, we hebben een platinum medal, dus dat is dan weer wel lekker. Ja, we hoeven niet naar de shop. Health gaat keurig. Nu dan. Het is alleen... Oh. Even hier kijken of er nog wat extra's zijn. En die zijn er. Hoppa. Oh, dat heb ik al opengemaakt natuurlijk. Vorige keer. Goed. Ja, dan denk je dat je vanaf bent. Maar er is er nog één. Ik wou zeggen, dus... Niet echt een lekker beeld. En hop. Oké, even kijken. Waar is die? Oos. Oké. Is heel boos. Oké.
Au. Dat is heel irritant, merk je dat? Au. Even kijken, waar is die? Daar zo. Laten we het heel snel doen. Oké. Dan komt hij weer. Au. Hossé, ik doe het te vroeg. Oké, Kristen. Waar is de schaduw? Daar. Tenminste, daar is hij gewoon zelf. Hoppa. Zo doe je dat. Zilver. Nou ja, fijn. Prima. Niks meer aan doen. This, been, this fence have been, has been exposed to the animals. Animals, elements. Weaking it considerably and just a little bit of effort should knock it right over. Dus, huppa. Ja, dan ben ik zo terug, want er gaat even iets gebeuren. Wacht even. Zo, sorry als ik dit er niet uit heb geknipt op een of andere manier. Maar goed, dat. We gaan door. Oké, dan moeten we even oppassen. Dus wij jumpen hier naartoe. Wij jumpen hier naartoe. Oeh, dat ging ook net. En wij doen dit. I suppose coming here has given you a second wind. Feeling better, Bayonetta? Who are you? And don't you dare say my long-lost sister. Sister? You've quite the active imagination. You and I once fought for the jewel upon the crown of the Umbra throne. And now that you've returned, my sleeping beauty, it is time to finish that fight. No time for daydreaming. Ha!
my advantage. Oké, dan gaan we tegen John. Hoos. Ik doe me John. Niks daarvan. Oké. Twee vrienden, John. Kom maar door, John. Oké. Even oppassen. Hop. Oké, je moet soms opletten dat je aanvallen niet helemaal afmaakt. Goed. Hoppa, platinum. Mooi man. What's the matter, sweetie? Afraid of something, are you? Afraid? Me? This is a waste of my time. You're still not ready. Kijk, hoppa. En zo leren ze de plantenvorm. Unleashing the beast within allows you to transform into an animal form and unlock mysterious magical powers. For instance, if one were to unleash the power of a panther and transform into the beast, they would be granted speed as fast as the wind. And would be able to surmount even the most dangerous of cliffs with ease. Nou, dus hoppa. Dan kunnen wij een flinke sprong maken. Zo, dat was het einde van het chapter. Dit vond ik een goede video. Ik ben benieuwd wat voor score we hebben met twee devs en een item. Ja. De game is hard. Het is niet anders. We hebben een Stone Award. Maar goed, ik vond dat we het nog best netjes hebben gedaan. Maar goed. Kijk, hier zie jij... Nou goed, we doen het gewoon updaten. Ook al is die van de vorige keer slechter, maar zo hebben we het gedaan deze keer, dus dat moeten we houden. Ik vond dat het goed ging. Dat kan ik gewoon wel vertellen. Ik vond dat het gewoon aardig ging. Maar goed. Behalve dan die twee devs, we hadden een veel grotere score gehad als we die devs niet hadden gehad. Maar goed. Wat ik zeg, Barnet 1 is best hard op dat opzicht. Hoppa, Soos. 80 punten. Soos. Dan zeg ik dat we een Red Hotshot kopen. Dat is fijn. Goed. De volgende keer gaan wij naar chapter 6, The Gates of Paradise. Goed, ja, beste mensen, ik hoop dat je het leuk vond. Doe natuurlijk je duimpje omhoog als je het leuk vond. En abonneer natuurlijk even op Submans, Diamonds, My Mens en Live Mens als je niet geabonneerd was. En zie ik je dolgraag de volgende keer weer terug. Tot de volgende keer. Doei.